Het zwembad op het Ameland had de dwarren sletten. Het is vertut is en had bottelijnen van vandalisme. Maar dat de plan trok in, zocht het er hier aanst compleet oors uit. Wij willen graag in de ene koepel een kuurcentrum maken en in de andere een wellnesscentrum. En daaromheen op dezelfde grond van Aquaplaza, want daar is veel grond bij. Daar willen we nog een aantal losse units bouwen waarin nog een aantal hotelkamers komen. Zodat er nog een 100 kamers bij komen. In 1996 wienen er al plan voor een kuuroord met Hielsum wetter. In 2006 zou het bad in de vlakte. En er is ook nog hoe praat om er een themapark van te maken. Maar hoe goed de plan nek wienen, de gebeurde niet. VVV Ameland is blij dat er nou weer perspectief is. Het is een hele nieuwe markt, een nieuwe doelgroep, een groeiende doelgroep ook. Daarbij wordt het niet alleen het zwembad, wordt een wellnesscentrum, maar er komt ook hotelaccommodatie bij. En in deze tijd waarin we steeds korter op vakantie gaan en zo min mogelijk mee willen nemen, zie je dat de hotelaccommodaties, dat er steeds meer behoefte aan zal zijn. Dus wij kunnen het goed gebruiken. Het yield voor de verbouw moet nog bij elkaar worden. En als het centrum er zit, moeten er 40.000 bezoekers in het IR komen om het rendabel te krijgen. Naast onze eigen gasten willen we natuurlijk graag gasten binnenhalen die in andere accommodatie op Ameland zijn. En daarnaast hopen we ook nog dagjesmensen die voor een dagje het centrum gaan bezoeken. Prosperie van VVV Ameland had er alle vertrouwen in dat de nieuwe bestemming voor het zwembad deze keer wel slagjes zal. Nou, de ondernemer waar we het hier over hebben, Hardy Westers van de Westcourt Groep, die heeft hier een ambitieus plan, maar heeft het ook onderbouwd. En ook in deze tijd, als er dan een ondernemer is die aan financiën moet komen, zal ook voor hem heel erg moeilijk zijn. Is dit wel de ondernemer die daar de beste kans in maakt. Hotel Noordzee moet verboen worden met het wellnesscentrum. Er moeten nieuwe hotelkamers komen en er binnen extra parkeerplakken nodig. Om dat mogelijk te maken moet het bestemmingsplan bij Nes aanpast worden. Op 16 juli neemt de gemeente hier een besluit over de plan met het zwembad.